Ja, ik heb altijd wel willen trouwen als meisje. Ik had altijd, ik denk een beetje dat die droom is ontstaan door de film Assepoester, dat je ze altijd zag met die mooie jurk. Dus zo is eigenlijk de droom ontstaan, vooral om een dag in zo'n jurk te lopen. En dan heel de dag, ja, prinses te zijn. Met Frans, ja. Ik ken het al een beetje de zenuwen. Hallo prinsesje. Nu toch dacht ik het al. Ja? Ja, tuurlijk, ik heet toch. Ja, kan ik anders verwachten als een poester. Maar ik had wel even een andere auto mogen regelen. Ja. Alsjeblieft. Oh, mooi. Kijk, mooi hè? Ja. Papa erin. Oh, mooi. Ben je klaar voor? Ja. Ja? Ja, hij is gewoon, ik heb een beetje nodig dat hij me soms uit mijn schulpje trekt. En hij heeft soms een beetje de rust nodig die ik hem kan geven. Van, doe maar rustig aan. En, ja, ik denk dat dat balans dat we elkaar geven, dat dat zo goed is. Ze is heel erg lief, ze is heel erg zorgzaam. Ze kan de borrel zo lekker plagen. Ze had altijd zo lekker snel. Vrolijk. Betrouwbaar, loyaal, harde werker en een beetje gek. Het is wel de grappenmaker en aanwezig, ook in de vriendengroep. Je weet duidelijk als Frans er is, dan is daar wel echt een persoon. Ja. Ja, trouw staat natuurlijk eigenlijk voor het bezegelen van je liefde. En ik denk inderdaad dat dat gewoon heel erg mooi is als je kijkt naar hoe wij met elkaar omgaan. En, ja, hoe wij samen zijn. Weet je wat jullie familie daarover zei? Ze kunnen elkaar aan. Ze houden elkaar scherp en in balans. En dat is precies wat je moet doen. Deborah, wat is er op jouw antwoord? Ja. Frans, wat is er op jouw antwoord? Ja, ik wil. Nou, gefeliciteerd, hè, wijfie. Ja. Laat maar gauw een flesje open trekken. Ja, dankjewel. Ik wil u heel graag voorstellen aan Frans en Deborah van Wijk. Tot slot wil ik nog zeggen dat je altijd een klein meisje blijft, wat er ook gebeurt. Ik voel me bevoorrecht dat ik je moeder mag zijn. Gelukkig heb je nu een fijne man aan je arm en ik een leuke, gezellige schoonzoon. Ik wens jullie dan samen ook een prachtig leven. En Frans,
Ik weet je te vinden als je goed voor mijn zusje zorgt. Nou. Nou.